20 jaar nu de beste stijgelaar. Goedkeur is op. Goedkeur in 1995 en in 2000 plaats gesteld als naamkoningen. Naamkoning van Goedkeur zijn paarden die net als hun vader veel God hebben. En de eerste zoon van Goedkeur, goedgekeurd, Albert. Kan geen toeval zijn dat deze jonge persoon juist als een van deze talentrijke paarden de boek heeft gehad. Dit is die nog een keer, dames en heren. Take your time, we ain't gotta rush now.